Zondagmorgen 5 mei vertrok een stoet van zo'n 50 legervoertuigen om 11 uur vanuit Ternate voor een rit van zo'n 70 kilometer door Noordoost-Friesland. De stoet van Keep Them Rolling bevatte onder andere enkele bijzondere auto's. We staan hier voor een zogeheten command car. Dat was in de oorlog toch wel een hele bijzondere auto. De hoge heren reden hierin. Met chauffeur natuurlijk. Hè? Dat was natuurlijk bij de tegenstander, de vijand, natuurlijk ook bekend. Dat heeft geresulteerd dat de Duitsers zeg maar, probeerden te bombarderen en afschieten en dat soort werk. Wat was nou het bijzondere aan deze auto? Als u ziet naar de binnenkant, dan ziet u aan de rugleuning een plaat. En dat is een tafel. En die tafel die kan je omhoog trekken en dan is die horizontaal. Dit is een GMC Balster. Deze balsters waren bedoeld om pontoons te vervoeren. En die werden bedoeld om moeder Rijn te lezen. Alleen dat deze machines die gaan ze kleer maken, maar die werden net op die kleer voor de grote getalen. Werd ze uiteindelijk net voor hun doel beroep doen wat ze voor bedoeld werden. Deze hadden de oorlog net meemaken dus. Ze stonden in Frankrijk in depot. Ze zijn later na de oorlog wel inzet om de restanten en brokstukken op te ruimen. Toen is er mooi een jongen in heid. Riest u ook altijd die tochten mee? Ja, ik riet zelfs stiekem ook wel eens, maar dat... Ho, nou riest stiekem ook wel eens? Ja, tuurlijk, dat is machtig mooi natuurlijk. Ja, ik maak me soms even frieren, even een dietje stikken met een peger op een daal. Ja, zo'n beetje. En dat is mij dus hele grote truc? Daar heb ik wel een peger in leren, maar dat schakelen is wel heel moeilijk. Dubbelkappelen, tussengaas, ja, dat is wel moeilijk. Maar het is wel mooi werk? Jazeker. We rijden gemiddeld ongeveer 2 tochten met zijn voertuig in het dier. We gaan een jeepje en dat is een lietsoudertje en die nemen we meer mee naar evenementen zoals in de Ardennen, het Ardennenoffensief. Maar aan nek over naar Normandië gaan. Mijn vrouw zei het ook al, dat best aardig verrukt met een griene vriend en Fred en Brut deed ja. Dit is een Dodge WC26, gemaakt in 1942 en speciaal bedoeld voor belangrijke mensen in de havens of op vliegvelden naar het materiaal te brengen. Eigenlijk een soort personenauto? Het is een personenauto, ja inderdaad. Ja. Deze heeft hoofdzakelijk dienst gedaan in Amerika. Dat zijn ook de meeste gebruikt. En een enkele serie is gemaakt specifiek voor Engeland. Als er ritten zijn gaan wij mee. En af en toe organiseer ik zelf een rit. Met andere woorden, u bent er eigenlijk het hele jaar mee bezig? Gemiddeld 5 à 6 ritten per jaar. En dan hebben we op zondags nog wel eens een doelloos blokje om. DBO noemen we die. 3 keer in het jaar of zo. Heel mooi weer is. In Holwert ging het niet helemaal goed. De motorrijders gaven niet de goede richting aan. Dus moesten ze midden in Holwert weer omkeren. Young girls say they treat 'em nice. Make Trinidad like paradise, drinking rum and Coca-Cola. Go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Oh, you sexy, sexy. From Chick Carry to Mona's Isle, native girls all dance and smile. Help so just make every day like New Year's Eve, drinking rum and Coca-Cola. Go down Point Cumana, both mother and